Bij de voormalige hengstenstallen aan de Lollebeekweg in Castricum staat sinds enkele maanden een travaille. Het gevaarte is afkomstig van het Veeteeltmuseum in Beers en werd onlangs voorzien van een informatiebord. Een travaille, die wordt ook wel genoemd een hoefstal of een noodstal, een notstal zeiden wij hier in dialect. En dat was eigenlijk bedoeld om het paard daarin te zetten. En dan werd één been van het paard dan opgelicht. En dat werd vastgebonden aan één van die balken die je daar ziet. En dan kon het paard eigenlijk geen trap meer uitdelen. Dus je kreeg niet het gewicht van het paard op je. Je kreeg geen lelijke trap. En dan kon de smid, de hoefsmid, die kon dan het paard eigenlijk heel goed bekappen en beslaan. Ja, en waarom staat deze travaille juist hier? De travaille, dat was eigenlijk toch een element wat vroeger ook bij de dorpsmeden stond. Wij hadden hier in Castricum ook een smid. En die had ook zo'n travaille, die had hij buiten staan. En een stukje verder, pakweg een kilometer verder, de smid in Oerlo, die had een travaille binnen staan, zo'n hoefstal. En hier stond die, omdat we hier staan bij de stallen van de Hengstassociatie, Venray Horst Zevenum en omstreken, dat was de Hengstassociatie Vooruitgang. En die heeft 1914 opgericht en die heeft eigenlijk voortgeduurd tot 1967, 68 ongeveer. Toen kwamen de tractoren op, toen kwamen er steeds minder paarden. Die waren ook niet meer nodig op de landerijen van de boeren. Dus omdat hier dus enkele van die hengsten zaten, daarom werd hier die travaille gebruikt. En hoe bijzonder is het dat hij nou weer terug is, of dat hier weer een travaille staat? Nou, het is in zoverre bijzonder. Kijk, over deze weg hier, langs de stallen, daar loopt de Nico van Melo fietsroute. 45 kilometer lang. Ja, wat is mooier dan hier zo'n travaille te hebben, hè? Jammer dat hij niet in zo'n al te beste florissante staat is. Misschien dat hij een keer gerestaureerd moet worden, maar we moeten maar eens kijken of we daar een keer geld voor bij elkaar kunnen krijgen.